Helemaal, vandaag heb ik weer een nieuwe video voor jullie. Een hele tijd geleden heb ik mijn gestreste ochtendroutine gefilmd. Die vind je hier ook eventjes boven in het i'tje. En vandaag heb ik een avondroutine voor jullie. Ik had hiervoor gebarbecued, dus ik had nog lekker mijn zonnebril op. Het was weer lekker weer en zoals alle Nederlanders gaan we dan barbecuen. Ik probeer een paar keer per week in de avond te hula hoepen. Omdat het eigenlijk gewoon heel erg goed is voor je, ik hoop ooit wat een stakkere buik dan te krijgen. Ja, of dat gaat lukken weet ik nog niet. Wat ik eigenlijk zo fijn vind aan hula hoepen, je kan het gewoon doen. Ik kan het zelf heel erg lang volhouden. Ik doe dat meestal een kwartiertje, half uurtje eigenlijk meestal zelfs. En ondertussen kan ik dan gewoon lekker een serie kijken, een filmpje, YouTube. Maakt niet uit, het is gewoon multitasken, leuke dingen en soort van ook nog gezond bezig zijn tegelijk. Dus hula hoepen probeer ik wel vaker te doen. Niet iedere avond, want soms lukt het gewoon eventjes niet. Dan pak ik mijn pyjama, mijn douchepulletjes en ga ik dus naar de douche toe. Ja, ik kleed me lekker uit, maar meer mag ik niet zien natuurlijk. Ik stap onder de douche en ja, ik heb gisteren mijn haar al gewassen, dus dat doe ik natuurlijk niet elke dag, want mijn haar wordt snel vet, maar dan wordt het alleen nog maar erger. Ik gebruik de Snow Fairy. Eigenlijk is het een uit de wintercollectie van de Lush, maar ik vind die gewoon veel te lekker. En ik gebruik ook nog een face wash, een soort scrubachtig iets voor mijn gezicht. Als ik klaar ben met douchen, dan smeer ik een dag-nachtcreme op mijn gezicht. Omdat na het douchen meestal mijn huid best wel een beetje droog is, door de warme douche natuurlijk. En dit kan dan goed intrekken als ik ga slapen. En het ging niet helemaal goed. Ook smeer ik mijn handen in met een handcreme. Zodat het ook in de nacht lekker kan intrekken. En dat ik lekkere zachte handen krijg. Want wie wil dat natuurlijk nou niet. Ik heb natuurlijk nog een mooie tulband in mijn haar. Want daarin probeer ik altijd mijn haar op te laten drogen. Dit is helpend voor aan het begin. Maar het wordt niet helemaal droog natuurlijk. Ik schud mijn haar uit. Zorg dat het een beetje droog wordt. Zodat ik niet met helemaal nat haar ga slapen. Want dan is het meestal de volgende ochtend nog steeds nat. En dat is niet zo prettig natuurlijk. Ik heb sinds kort een pony en daar moet ik nog wel even mee leren omgaan. Maar ik pak dan meestal mijn haar in een staart vast, zodat de korte plukjes er aan de voorkant uitvallen. En zodat ik weet wat zeg maar mijn pony is. Dan kan ik dat in een goede richting kammen, want het moet wel op de goede manier opdrogen. Omdat ik dat pas niet had gedaan, ik had het naar achter gedaan. En toen kreeg ik allemaal sprietjes die rechtop stonden. En dat wil je niet. Ik maak het ook even in een scheiding, want zo droogt het ook beter op in een goede richting. Ik borstel mijn haar nog eventjes met twee verschillende borstels. Ik borstel van onder naar boven, zodat eerst de onderste klitten eruit kunnen. En dat is ook beter voor je haar. Daarna smeer ik nog wat, hoe zou je dit noemen? Ik ben eventjes de naam kwijt, maar speel dat je in je haar smeert, zodat het zacht en een beetje tegen de klitten, de pluis en daar blijft je haar gewoon mooi van. Als ik daarmee klaar ben, ga ik eventjes mijn tanden poetsen. Dan hoef ik dat later op de avond niet meer te doen. En dan heb ik ook een goed excuus om niks meer te eten. Nou ja, tanden poetsen, jullie weten allemaal wel hoe het gaat, denk ik. 2 minuten, hartstikke goed voor je gebit. Dan pak ik mijn bullet journal. Ga ik nog eventjes kijken wat ik deze week moet doen. Ook vul ik mijn mood tracker in. En daarna ga ik nog eventjes wat dingetjes doen op mijn laptop, zoals huiswerk voor school, opdrachten, video's editen, video's bedenken of gewoon nog even wat YouTube video's kijken of reageren op jullie reacties die jullie dan weer achterlaten onder mijn video. Ik probeer eigenlijk altijd op die reacties te reageren omdat ik die interactie gewoon heel erg leuk vind. Dus laat zeker een reactie achter, dan zal ik daar weer op reageren. Nou, helemaal mooi toch? Ik pak natuurlijk ook eventjes mijn schooltas voor de volgende dag. Want dan heb ik toch wat minder stress in de ochtend als alles al in mijn tas zit. En dan heb ik in de ochtend weer wat meer tijd om in mijn bed te liggen. Want daar hou ik nou helemaal van. En ik denk meerdere van jullie ook. Dus doe dat gewoon even in de avond. Net zo makkelijk. Net zoals het pakken van mijn kleding. Ik ben best wel slecht in kiezen.
Ik vind het altijd heel erg moeilijk om te kiezen, dus daarom kies ik mijn kleding alvast de avond van tevoren uit, zodat ik die stress in de ochtend minder heb. Soms bedenk ik alsnog dat ik iets anders aan wil in de ochtend, maar dat zie ik dan wel weer. Dan heb ik voorlopig in ieder geval iets klaar liggen. Ik doe even mijn raam dicht, gordijn naar beneden, alleen mijn bovenste gordijn in mijn kamer, die laat ik wel omhoog zitten, zodat als ik wakker word er een beetje licht in mijn kamer schijnt en dan ik veel makkelijker wakker kan worden van het licht, dus het wordt natuurlijker. Ook leg ik eventjes de kussens van mijn bed op de grond neer, zodat ik wel gewoon met mijn benen onder mijn dekens lekker kan liggen. En dan moet ik natuurlijk eventjes social media checken, want tja, wie is er tegenwoordig niet telefoonverslaafd? Check nog even Instagram, Snapchat, Twitter. Genoeg om te bekijken natuurlijk. Ook zet ik nog eventjes mijn wekker voor de volgende ochtend, want dat kan ik natuurlijk zeker niet vergeten. Dan pak ik er een boek bij en dit doe ik nog niet zo lang. Vroeger las ik wel echt elke avond, vond ik ook altijd heel erg leuk om te doen. En sinds kort probeer ik dat eigenlijk weer elke avond te doen. Omdat lezen eigenlijk gewoon goed voor je is. Je kan even denken aan andere dingen. En ik vind het eigenlijk ook wel gewoon heel erg leuk om te doen. Ik hou van lezen. Als het een leuk boek is, dan wel in ieder geval. Ja, en daarna probeer ik eigenlijk te gaan slapen. Ik leg alles nog op de grond. En dan zou ik nu zeggen, bedankt voor het kijken. En vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Te abonneren en te reageren. En slaap.